Andrew McKirahan tabira di 5 pitches di Liga ng Grande e di 2 di Atlanta Braves ku takita sancionar para consumo di substância não proibir. McKirahan, surdo de 25 anos, tem efetividade de 4.5 em 3 aparições da temporada aqui. Há 80 juegos de suspensão. Presidente de Operation de Bravo, John Hart, avisa que não está decepcionado com McKirahan. Dia 26 de abril, dia de rei. Riba dia de seu cumpleaños, te regalar 3 autos. Tudo o que você tem assim, inscrever, vamos ter um torneio de golf na TV Links. Er zijn 3 auto's beschikbaar. Ja? Hole-in-one op nummer 5, hole-in-one op nummer 7. En na afloop hebben we iets heel raars. We gaan loten, dan worden er 5 mensen uitgehaald. En die 5 mensen mogen op 9 putten. In 10 feet afstand en in 20 en 50 feet afstand. Als je er alle 3 in doet, heb je een auto gewonnen. Dus interessant, hè? Het is heel erg interessant. Het doel is eigenlijk het meest interessante. Dat is voor de Arubaanse hondjes en katjes enzovoort, dat we ze allemaal een beetje beter beschermen. Dit is er een goed voorbeeld van. Dit is een hondje dat hebben we gevonden onder een container. Dat hebben we meegenomen, bij de dierenarts gebracht, schoongemaakt, ontwormd en alles. En hier is hij. Ja, het is een heel lief hondje geworden. Inschrijven voor het toernooi is al begonnen? Is al begonnen, je moet heel snel zijn, want ik denk dat we het helemaal vol krijgen. Hoeveel spelers verwachten jullie? Hoeveel teams? Nou nee, ik wil eigenlijk 32 teams hebben. Dan heb ik 64 spelers, dan gaat het sneller rond. Want als ik naar 72 ga, gaat het een beetje langzaam. En dan na 11 uur wordt die zonnebuikje een beetje warm enzovoort enzovoort. En voor die toernooi ga je 2 T-box gebruiken? We zijn nummer 1. Bij die nieuwe T-box ook? De nieuwe T-boxen breng ik erin. Ik ga op 6 ga ik die T-boxen boven gebruiken. Ik gebruik het op veel plaatsen, ga ik het al gebruiken. En we hebben nog iets leuks. Vroeger hadden we altijd, als je op hole 8, jij bent een golfer dus je weet het, dan speelden de mensen op hole nummer 8, en dan teeën ze op. En dan spelen ze met de fairway van nummer 2. Want dan is het makkelijker om naar de green te komen. We zetten nu witte paaltjes neer. Dus als je dat nu doet, dan ben je out of bounds. Je moet in de fairway van 8 blijven. Dus het is een dogleg to the right nou. Daar moet je in blijven. Je mag niet proberen korter te maken door op 2 te spelen. En dan moeten ze terug gaan teeën? Nou, dan hebben ze 2 strafslagen. Dus dan gaat het niet goed meer. 27 april, half 9 's morgens, tee of time. Tee of time. Zo 8 uur zijn. Well, 3 autos, Ronnie. Daqui que Dolce, velho, assim na mesa, amor. Chicago City is on the rule.